kleurrijk geheel in Maria Hoop. En nou waren we zelf net in de auto aan het filosoferen over wat er stiert. Ja, van de hoop, hè, da Esperanza. Maar Paradama. Oh, kijk nou toch. Baby Jesus. Mitch. Met een lampje. Oh, kijk nou toch. Met een kaarsje en dingetjes. En... Wat is hier toch? Kunst en consulting. Mitch, magische deurbel, kijk. Die is gar niet aangesloten. En toch duurt het. Maar dat is het geluid daarna. Magic. Puur het komt. Vol verwachting klopt ons hart. Een bijzonder goedemorgen. Hallo. Hallo. Ja. Dag mevrouw. Wij zijn van L1, Ja. programma Onderweg. Ja. En, of kennen we Limburgs Sprotten met elkaar? Nou, dat wordt lastig. Dat wordt lastig. Nu reden wij hier door het dorp. Is dit nou Maria Hoop of Deelgaard? Maria Hoop en Deelgaard allebei. Maar word ik nu gelijk opgenomen? Ja, maar de regie ligt helemaal bij u. Ja. Want als we dadelijk, ik stel voor dat we even een praatje maken. Als u daarna zegt, ik vind het helemaal niks, zend dit vooral niet uit, dan doen we dat ook niet. Want de gast is koning bij ons. Ja. En waarom we dit op deze manier doen, heel even nog. De spontaniteit is de grote kracht van dit programma, wat we al 8,5 jaar maken. Aha. En vandaar, als we eerst zouden aanbellen, dan zouden we al een voorgesprek hebben gehad. Ja. Dan zou ik al veel over u weten. En dan is het al een stuk minder spontaan. Ik snap hem. Dus, maken we even een praatje of zegt u meteen van wegwezen? Nou, kan ik even 1 moment naar achter gaan nu? Ik kom zo 2 seconden later terug. Is dat goed? Ik kom zo met, je komt terug. Ik kom terug. Want u was net iets aan het doen. Ja. Ik moet even de sleutel weghangen. Gaat dat lang duren? Nee, ik ben zo terug. Oké, Oké. wachten wij even. Ja. Kom Tot zo. even aanleggen. Ja? Ja. Even zo. Oh, ik dacht die loopt de trap op. Maar het kan natuurlijk wel zo zien dat, want er stond art en consulting, dat ze immers aan het consulten is. Of dat immers haar aan het consulten is. Dat kan natuurlijk ook. Alles kan. Hebben we al ideeën over Paradama? Paradama. Frank, Da. ja, Esperanza. kijk, wat betekent dat? De Jacobschelp. Ja, en wat betekent dat nog meer? Geen idee. Is dat niet... Ja, Ik ben hier. U bent er weer! We hadden het net over de Jacobschelp. Ja. Die had Frank ook, moet ik het zeggen, Op de rugzak. pelgrim, hè? Pelgrim. Staat toch ook voor de weg richting Santiago de Compostela? Klopt, klopt. Helemaal. Maar wij hebben die helaas niet gelopen. Maar wij hebben wel de Sint-Jacobschelp. En zoals u ook ziet heet ons huis Paradama de Esperanza. Dat is ook al heel Spaans. Wat betekent Paradama? Nou, dat betekent eigenlijk paradijs. Het is natuurlijk eigenlijk paradijs. En Esperanza, Maria hoop. Esperanza is het Spaanse woord voor hoop. En dat is precies wat wij hier ook doen vanuit dit huis. Een beetje hoop in de wereld brengen. En waarom en hoe? Dat doen we onder andere door het geven van concerten. En heel toevallig, en dat is dus zo grappig wat u net aanbeeldt, hebben we aanstaande zondag
En ook volgende week, zaterdag en zondag, telkens 's middags om 2 uur, hier in dit prachtige huis, een concert. U heeft En niet een eigen- zomaar een concert, Ja. een combinatie van schilderijen, prachtige gedichten en muziek. Want, dat doe ik helaas niet zelf, ik ben niet zo multi, maar dat doet mijn partner, Madama. En zij is degene die dus dat concert geeft en ook op verzoek van het publiek een schilderij speelt. Dus als jij zegt van speel dat schilderij voor mij, Nee. Echt dan waar? gaat zij dat voor jou spelen. En dan zingt ze de tekst, het gedicht erbij. Dus dat is heel multi. En het is heel grappig dat jullie dus net aanbellen. Hè, want ja, dat is nu echt wat wij op dit moment doen. Het heet Madama Living Art. Het staat ook op het Facebook van Maria Hoop enzovoort. En allerlei andere kanalen. Hè, ik heb natuurlijk ook aan L1 laten weten. Maar het is echt iets bijzonders. En waarom doen we dat? Nou, Voor de wereldvrede. Want we leven op dit moment in een tijd waarin, je wordt van alle kanten belaagd. Ik hoef het allemaal niet op te noemen. Dus wat wij willen eigenlijk is toch een stukje hoop. Maria Hoop, hè, dat is niet zo toevallig dat we hier wonen. Brengen in deze wereld iets positiefs, dat mensen echt weer gevoed worden van binnen. Hè, want mensen voeden zich allemaal met lekker eten deze dagen. Maar je moet ook geestelijk gevoed worden. ja, want ik vind zelf altijd dat het is een tijd van overvloed, hè, met al die kerstdiners. Ja, Maar het is eigenlijk ook een tijd van bezinning. Hè? bezinning. Het Denk is even na, stilte. sta even stil. Ja, absoluut. En dat is, het is eind van het jaar, dus sowieso kan je terugkijken op het jaar. Maar je ziet het ook aan de natuur, hè, de blaadjes vallen. Het is gewoon allemaal even naar binnen toe. En dat moet je ook eigenlijk zelf doen, want je moet zelf ook weer opladen. En de drukte en de waan van de dag op dit moment, ja, dat pak je gewoon bij de kladders ongeveer. Maar dan moet je dus niet door laten leiden. Nou ja, gelukkig zijn er mensen zoals u en Ja. uw partner, Ja, Madama. Madama, Margaret Adama. Margaret Adama. Adama, kortweg Madama. De voornaam is de M en de achternaam Adama, samengevoegd Madama. Makkelijk, hè? Ja, nou ja, hoe bevalt dat, wonen in We een wonen hier al paradijs? 20 jaar in dit paradijs. En waarom is Maria zo belangrijk voor u? Vanwege Maria Hoop? Nou, Maria was altijd al belangrijk voor ons. Hè, dat is natuurlijk toch de universele wereldmoeder ook eigenlijk. Hè. In vele culturen, niet alleen de katholieke kerk Maria, maar ook in het oude Egypte had je Isis. En in India, elke cultuur heeft eigenlijk wel een soort moedergodin. En dat is eigenlijk wat wij dus ook... Ja, het is wel heel prachtig dat we hier terechtgekomen zijn, Maria Hoop. Want het is natuurlijk toch een hele bijzondere plek, hè? Maria Hoop, vind ik wel. Nou ja, veel mensen kennen het alleen van naam. Maar Ja. waarom is het voor u dan belangrijk als alleen maar de naam? Nou, het is niet alleen maar de naam, maar kijk, vanuit Maria Hoop loop je overal zo de bossen in. Het is rustig, meestal. En een plek waar je echt kunt concentreren. Dus wij hebben hier ook ongelooflijk veel werk gemaakt en werken nog steeds. De creatieve kant kan hier volop tot bloei komen. Schildert u dan? Nee, ik schil niet. Mijn partner, Madama dus, schildert, zingt, schrijft de poëzie, de teksten en ook speelt dus Speelt de schilderijen ook? Speelt de schilderijen. Maar, en wat zijn uw talenten? Mijn talenten zijn om de hele boel in stand te houden. En te zorgen ook voor een nieuwe website en de contacten naar buiten. Want je kunt dat niet allemaal in je eentje doen. Daar heb je gewoon iemand nodig die zorgt dat Kunstenaars zijn goed in creatief zijn. Ja. En die moeten eigenlijk iemand naast zich hebben die het een beetje weet te, mag ik zeggen, vermarkten. Ook. Ja, dat is nog dat een klinkt weer lastig iets. heel, Dat is niet mijn dingetje zozeer, nee. want ik ben ook erg een inhoudsmens. Maar ja, het is natuurlijk wel nodig dat je het in de wereld zet. Ik durf het bijna niet te vragen, maar is Madama aanwezig? Ja, ze is wel aanwezig, maar dan moet u even nog wachten. Dan kan ik wel vragen of ze komt, maar dan moet u eventjes ik heb nog nooit iemand geduld hebben. Ik heb nog nooit iemand, maar u maakt me zo nieuwsgierig. Ik heb nog nooit iemand ik heb wel eens voor de grap
eens een keer iemand horen zeggen van zou ik een kleurplaat voor je zingen. En dat vond ik toen zo grappig. Maar nu hoor ik dat er iemand is die, en zonder dat te willen Nee. ridiculiseren of wat dan ook. Maar het klinkt zo abstract. Maar ze doet het dus echt heel professioneel, hè? Zou zij eventueel, nu we er toch zijn, Ja. voor ons een schilderij tot leven willen laten komen? Ik ga het even vragen. Oké? Dan wachten wij even. Ja, dat is Neem goed. even de tijd. Nee, ik vraag het. Ja? Nou, Ja. super. Oké. Top. Tot zo.